Het Dokkumer locatie komt weerom naar de stad. Oer een dikke mannen kunnen je om voorbij komen langs de Roenwei in Dokkum. Nou, het weer het idee om iets van het vervoer erbij te brengen, omdat er vroeger het station van het Dokkumer locatie was. En dan maken we wel deze Warner Bange, die net aanwezig is, die had echt zijn best in om er een hele mooie voorstel te doen, om een mooi ontwerp te maken. En dat had resulteerd in het Dokkumer locatie. De stiontrein van 2 meter hoog en 8 meter lang komt ter hichte van de veiling te staan. Het is de onkleiding van de nieuwe Griene Loedswal. Hij zit er nou nog, als je er nou langs reed, dan zit er nog net heel natuurlijk uit. Maar het is de bedoeling dat er in de eerste nog al die groen voorkomt. En er komt nog beplanting bij op. Dus als men hier overal hier, dan zie je hem eigenlijk net meer zo dat het nou staat. En dan is de bedoeling dat het wat een hele natuurlijke uitstraling krijgt. De uitsnede is makken in de Jouwer en komt deze week aan in Dokkum. Daar vindt het oor onder de werkplak. Nou, het leuke is natuurlijk het regionale en het historische aspect van dit klusje. Hè. Wij zitten dagelijks in de kunstwerk. Het is sowieso leuk dat er even wat oors voorbij komt. Het trekt de sleur om het samen te zeggen. En dat je dan dus Dokkum met bedrijf mooi werken, mooi ons aan zo'n historisch iets en een blijvend iets. Het is zo verwacht dat er komende decennia dit kunstwerk de steen bloot. Nou, dat is gewoon hartstikke leuk dat je daar een bijdrage levert mooi. Als het goed is, zal begin juli het Dokkumer locatie verschijnen op zijn oude plakje.